De Koude Oorlog. Het begrip is al in een eerdere video kort voorbij gekomen en we hebben het er natuurlijk in de voorgaande jaren ook al vaak zat over gehad. En bij een eindexamenonderwerp dat gaat over de Verenigde Staten onder andere in de 20e eeuw, kan het natuurlijk niet anders dan dat die Koude Oorlog ook voorbij gaat komen. Nou, in deze video gaan we eens kijken naar de eerste jaren van die Koude Oorlog. En dan pakken we de draad weer even op bij die conferentie van Yalta die in de laatste maanden van de Tweede Wereldoorlog wordt gehouden. Daar kwamen de vertegenwoordigers van de grote drie landen bij elkaar. Daar zaten dus Churchill van Engeland, Stalin van de Sovjet-Unie en Roosevelt van de Verenigde Staten. En zij spraken dus onder andere over die verdeling van Duitsland na afloop van de Tweede Wereldoorlog. Nou, in mei was het zover. Duitsland gaf zich over en de verdeling kon in werking treden. Maar daarvoor moesten die grote drie wel weer even bij elkaar komen. En dat deden ze in Potsdam, bij Berlijn. Maar als je nu naar de foto gaat kijken die daar genomen is, dan zie je dat er andere personen zitten. Rechts zit nog steeds Stalin van de Sovjet-Unie, maar links zit niet meer Churchill, maar Attlee. Hij was de opvolger van Churchill in Engeland. En in het midden zit natuurlijk de opvolger van Roosevelt, Truman. En ja, Roosevelt en Stalin die konden nog wel met elkaar door één deur. En bovendien hadden zij toen nog een gemeenschappelijke vijand. Truman die had eigenlijk niet zoveel op met Stalin en die wantrouwde hem ook heel erg. En de gemeenschappelijke vijand was verdwenen, dus nu speelden de tegenstrijdige belangen weer op. En dat zorgt ervoor dat die slechte verhoudingen, die ook steeds slechter worden tussen de Verenigde Staten en de Sovjet-Unie, dat die conferentie van Potsdam eigenlijk nauwelijks iets oplevert. De tweedeling tussen aan de ene kant Engeland en de Verenigde Staten en aan de andere kant de Sovjet-Unie wordt alleen maar groter. En het mislukken van die conferentie van Potsdam is een teken dat de Koude Oorlog echt begonnen is. Wat is die Koude Oorlog? Nou, even heel kort, een periode van vijandschap zonder dat er directe oorlog is tussen de Sovjet-Unie en de Verenigde Staten. Nou, waarom was dat? Die Sovjet-Unie die was toch communistisch van aard, de Verenigde Staten die waren kapitalistisch van aard en dat botste met elkaar. Deze twee landen waren de enige twee overgebleven grootmachten na afloop van de Tweede Wereldoorlog en ze wisten dat als ze elkaar direct zouden aanvallen, dat het wel eens uit zou kunnen lopen op een derde wereldoorlog. Dat wilden ze ook niet, dus vandaar dat ze elkaar nooit direct hebben aangevallen gedurende deze periode. Oké, in mei 1945 is de Tweede Wereldoorlog afgelopen in Europa, maar in Azië gaat hij nog door. Daar komt er pas een einde aan in augustus 1945, als de Amerikanen twee atoombommen op Japan gooien, op de steden Hiroshima en later op Nagasaki. Die twee bommen zorgen ervoor dat de Japanse keizer zich uiteindelijk overgeeft, maar tegelijkertijd zijn ze vanuit Truman ook een signaal naar de Sovjet-Unie. Hij wil de Sovjet-Unie duidelijk maken dat men niet met de Amerikanen moet spotten. Tijdens die Tweede Wereldoorlog was namelijk het idee ontstaan in de Verenigde Staten dat de Amerikanen te laat waren gaan optreden tegen het fascisme, tegen Hitler en tegen Japan. En dat wilden ze nu niet laten gebeuren bij het communisme. Er heerst een hele grote angst in de Verenigde Staten voor de communistische wereldrevolutie. Daar hebben we het al vaker over gehad, maar dat vijandbeeld van de Amerikanen gaan we nu nog eens een keer even goed bekijken. De Sovjet-Unie was dus communistisch geworden, maar tegelijkertijd had het Rode Leger dus ook Oost-Europa bevrijd van de nazi's. En Stalin had zijn soldaten daar laten staan. En dat was voor de Amerikanen het teken dat de communistische overheersing van de wereld nu misschien wel begonnen was. Want misschien zou Stalin ook wel West-Europa willen gaan bezetten. En China en Australië en Afrika en de Amerika's. En uiteindelijk zou dan de hele wereld communistisch worden. En dat was echt een groot angstbeeld voor de Amerikanen. Zij wilden dus dat de invloedssfeer van de Sovjet-Unie zoveel mogelijk beperkt bleef. Daarom kiezen ze ervoor om een actievere rol in de internationale rechtsorde te gaan nemen. Dat betekent dus aan de ene kant het einde van het isolationisme dat de Amerikaanse buitenlandse politiek eigenlijk bijna altijd gekenmerkt had. En aan de andere kant is dat natuurlijk ook goed nieuws voor iets wat we al in een eerdere video gezien hebben, dat militair-industrieel complex. Die bundeling van politieke, militaire en industriële belangen. Er kon door hen namelijk goed geld verdiend worden aan die nieuwe buitenlandse koers die de Verenigde Staten zouden gaan varen. Aan de andere kant was die nieuwe buitenlandse koers voor de Sovjet-Unie ook een teken, een bevestiging van hun vijandbeeld. Wat was namelijk het vijandbeeld van die Sovjet-Unie? Nou, die Sovjet-Unie dacht dat de Verenigde Staten bezig waren met het zogenaamde westers imperialisme. De Amerikanen wilden overal ter wereld gaan handelen en hun bedrijven stichten. En dat deden ze niet om die landen er vooruit te helpen waar die bedrijven zouden komen staan. Nee, dat deden ze alleen maar om er zelf rijker van te worden. In de Sovjet-Unie vond men dus dat de Amerikanen bezig waren om de hele wereld economisch te onderwerpen. En dat moest worden tegengegaan, vonden de Russen.
Ja, en die twee vijandbeelden, van aan de ene kant dus de communistische wereldrevolutie en aan de andere kant dus het vijandbeeld dat je hier ziet van het westers imperialisme, die bepalen dus eigenlijk de Koude Oorlog. Dat zijn de redenen waarom de Verenigde Staten en de Sovjet-Unie zo'n hekel aan elkaar hebben en elkaars invloedssfeer proberen te beperken. Ja, en dan schrikken de Amerikanen in 1947 toch wel even, want de communisten dreigen de macht te grijpen in Griekenland en Turkije. En president Truman die besluit erop om een oproep te doen aan het congres. En die oproep komt eigenlijk bekend te staan als de Truman-doctrine, want het congres gaat er ook in mee. Waar komt die Truman-doctrine op neer? Nou, op het volgende. Democratische landen die door het communisme bedreigd worden, moeten voortaan door de Verenigde Staten geholpen worden. Daar is iedereen het over eens. En de bedoeling daarvan is om het communisme, de verspreiding daarvan, tegen te gaan, om die in te dammen. Te containen, zouden de Amerikanen zeggen. En dat wordt dus de containment-politiek. De verspreiding van het communisme moet worden tegengegaan. Hoe doe je dat? Nou, we pakken weer even dat wereldkaartje erbij. En die grote angst is van de Amerikanen. Van, oei, Stalin zit al in Oost-Europa. En misschien wil die ook West-Europa nu wel communistisch gaan maken. Dat moet dus worden tegengegaan. Die verspreiding moet worden gestopt. Hoe doe je dat? Nou, de Amerikanen gingen een heleboel geld geven aan West-Europa. Zodat er geen onrust zou ontstaan waar communistische partijen in bijvoorbeeld Frankrijk of Zweden of noem maar een land zouden van kunnen profiteren. En die politiek om geld te gaan geven aan West-Europa, die werd bedacht door de Amerikaanse minister van Financiën, Marshall, en die kwam dan ook bekend te staan als de Marshallhulp, economische hulp aan West-Europa dus. En het doel ervan nogmaals, containment van het communisme. Zorgen dat het communisme zich niet kan uitbreiden naar West-Europa. Maar goed, daarmee is de spanning natuurlijk niet uit de lucht, verre van zelfs. In 1948 dreigt het mis te gaan. De westerse geallieerden, Engeland, Frankrijk en de Verenigde Staten, voeren in hun bezettingszones een nieuwe Duitse mark in. Waarom doen ze dat? Nou ja, het gaat slecht in die zones. Het gaat natuurlijk sowieso slecht met Duitsland. Het land is verwoest na de Tweede Wereldoorlog. En die munt moeten de westerse bezettingszones er weer bovenop helpen. Stalin, die vindt dit helemaal niks. Die ziet hierin weer een bevestiging van wat hij al denkt van die Amerikanen, namelijk dat ze bezig zijn met dat westers imperialisme. En wat doet hij erop? Nou ja, hij besluit te gaan bluffen. Hij laat de westerse toegangswegen naar West-Berlijn blokkeren. Want Berlijn lag midden in die Sovjet-bezettingszone, maar het westen van Berlijn was daarentegen wel in handen van de Engelsen, de Fransen en de Amerikanen. En Stalin laat nu dus die wegen daar naartoe afsluiten. Op die manier hoopt hij heel Berlijn in handen te krijgen, dus dat ook het westen wordt opgegeven door de geallieerden. De geallieerden gaan daar niet in mee, sterker nog, die proberen Stalin te overbluffen. Hoe doen ze dat? Door een luchtbrug op te zetten. Bijna een jaar lang worden vanaf verschillende vliegbases in West-Duitsland 24 uur per dag constant vliegtuigen naar de luchthavens in West-Berlijn gevlogen. Met voedsel, met kleding, met andere goederen. Alleen maar zodat de bevolking van West-Berlijn gewoon door kan gaan met hun leven. Maar vooral natuurlijk om Stalin te laten zien dat ze niet bang zijn voor zijn blokkade en dat ze er niet aan toegeven. Nou, dat leidt er uiteindelijk toe dat Stalin de blokkade opgeeft. De luchtbrug die kan dus afgeblazen worden. West-Berlijn is voortaan weer gewoon toegankelijk vanuit West-Duitsland. Maar het leidt ook een maand later tot de definitieve deling van Duitsland. Het is nu wel heel duidelijk dat Stalin en de Verenigde Staten met de andere westerse geallieerden er niet uit zullen gaan komen. En Duitsland wordt voortaan gedeeld in West-Duitsland, de Bondsrepubliek Duitsland die kapitalistisch is. En Oost-Duitsland, de Duitse Democratische Republiek die communistisch is. Er gebeurt nog veel meer in dat jaar 1949 die de angst voor het communisme sowieso doet toenemen in de Verenigde Staten. Want eind 1949 bleken de Russen ook in staat om een atoombom te maken. Tot dan toe waren de Amerikanen de enigen geweest die dat krachtige wapen hadden. Maar nu wisten ze dus dat hun tegenstander hier ook de beschikking over had. Daarnaast grepen de communisten de macht in China. Mao Zedong werd de nieuwe leider van de communistische Volksrepubliek China. En in één klap was er dus een nieuw communistisch land bij met honderden miljoenen inwoners. En de Amerikanen krabden zich eens flink achter de oren, want ze vroegen zich af wat ze hier nu tegen konden doen. En er werd besloten om voortaan overal ter wereld allerlei allianties, samenwerkingen aan te gaan. En bovendien moesten er overal Amerikaanse militaire bases opgezet worden. En het teken hiervan is de oprichting van de NAVO. Een militair bondgenootschap van de Verenigde Staten, Canada, Turkije en de meeste West-Europese landen. Zij spraken af dat een aanval op één van de leden van de NAVO beschouwd zou worden als een aanval op allemaal.
Ja, die NAVO die werd natuurlijk vooral opgericht om West-Europa te beschermen tegen de Sovjet-Unie. De verhoudingen tussen de Verenigde Staten en de Sovjet-Unie waren compleet verziekt.